We zijn hier vandaag te gast op de terreinen en de accommodatie van de Limburgse Vleugels. Nu, wat gaat hier vandaag gebeuren? Dus het is Pasen uiteraard. En dus we hebben het initiatief opgevat van de paashaas uit te nodigen op dit vliegveld. Hij wordt dus met een helikopter naar hier gebracht straks om de kinderen van de buurt van Zwarberg hier te vergasten op een bakje paaseieren met dan allerhande snaperijen die erbij horen. Nu, het initiatief is gegroeid in samenwerking met Stebo en de buurtwerking. Waarom? Omdat wij regelmatig of op regelmatige basis een of andere actie ondernemen om hier een beetje goodwill te bouwen naar de mensen van de wijk en van deze omgeving. Wij maken soms misschien wel een beetje lawaai en wij willen dit dan compenseren door de actie die we hier vandaag voeren. Dit gebeurt dus uiteraard in samenwerking, zoals ik straks zei, met Stebo en dan de Vliegclub Limburgse Vleugels. En niet te vergeten, ondersteund door de stad Genk. Er waren niet minder dan 150 kinderen ingeschreven voor de ontmoeting met de paashaas. En ze waren al vroeg op post. Maar op een vliegveld is er altijd wat te beleven. Zo kon men het opstijgen van een groep valschermspringers meemaken. En daar was hij dan, de langverwachte helikopter met de paashaas. Het was een echte overrompeling, maar alles bleef toch erg ordelijk verlopen. En dan kreeg iedereen zijn of haar mandje met lekkere paaseieren onder het controlerend oog van de paashaas.